allemaal, welkom bij Online Blitz. Leuk dat je kijkt. We gaan vandaag met elkaar liedjes zingen, we gaan luisteren naar een verhaal, we gaan ook met elkaar bidden en je mag als je het leuk vindt ook de verwerking maken die op de site te vinden is. Je mag ook een reactie achterlaten zodat we kunnen kijken naar wat je hebt gemaakt of wat je ervan vond. Veel plezier! U bent goed en ik prijs uw grote naam. Elke stap die u zet laat zien dat ik mij niet schaam. Ik vertrouw op u Heer en in u vind ik mijn kracht. Want u bent zoveel meer dan ik ooit zelf had verwacht. Stap is mijn verklaring dat ik echt voor u wil gaan. Met mijn hele hart te volgen, stap voor stap achter u aan. Ja, ik wil u beter kennen, leren zien wie u echt bent. Niets mag mij ervan weerhouden, nu te dienen elk moment. En ik prijs uw grote naam. Elke stap die ik zet laat zien dat ik mij niet schaam. Ik vertrouw op u Heer en in u vind ik mijn kracht. Wat u bent, zoveel meer dan ik ooit zelf had verwacht. Elke stap jongens en meisjes, wat leuk dat jullie ook vandaag weer kijken en luisteren naar de Online Blitz. Deze zomer staan de psalmen centraal en vandaag hebben we het over psalm 144. Misschien kun je die zo meteen of wat later samen met papa en mama lezen. Psalm 144 gaat erover dat de Heere je rots mag zijn en natuurlijk ook de Heere Jezus. En vandaag horen jullie een verhaal van de Heer Jezus, over een man die zijn huis gaat bouwen op een rots. Maar er is ook een man die gaat zijn huisje bouwen op zand. En dat laatste, dat loopt niet goed af, zoals je wel zult merken. Het is een gelijkenis, een verhaal wat de Heer Jezus lang geleden heeft verteld, om de mensen iets uit te leggen, iets te leren. Het is dus een verhaal van lang geleden, maar nog steeds mogen wij daar iets van leren. Het huis op de rots. Deze meneer zoekt een plekje om een huis te bouwen. Hij klimt op een grote grijze rots. Goed zo, dit is een prima plekje, denkt hij. Hij begint te bouwen. Het is een moeilijk karwei. Hij puft en hij hijgt. Hij puft en hij hijgt en hij bouwt en hij sjouwt. Hij steunt en hij kreunt de hele dag. Eindelijk is het huis klaar. Poepoe,
Precies op tijd, zegt hij. Ik geloof dat het gaat regenen. Ja, het giet van de regen. Het dondert en het bliksemt. Het water klotst tegen de rots. Maar de rots staat stevig. Wat verstandig van die meneer om zo'n goed plekje uit te kiezen. Kijk, deze meneer wil ook een huis bouwen. Ik wil een huis dat heel gauw klaar is, zegt hij. En dit plekje hier is goed genoeg. Hij bouwt zijn huis op zand. Hij timmert een beetje en hij fluit een vrolijk wijsje. Hij is nu al klaar met zijn huis. Hij gaat naar binnen en doet de deur dicht. Nee maar, er valt zomaar een druppel op zijn neus. Het giet van de regen, het dondert en het bliksemt en het water stroomt zijn huisje binnen. Zijn voeten worden drijfnat. Het zand onder zijn huisje spoelt weg en het hele huis valt in elkaar. Wat dom van die meneer om zijn huis op zand te bouwen. Jezus zegt, ik ben net als die rots van die verstandige man. Als je op mij vertrouwt, zal ik je nooit in de steek laten. Nou, dat was een heel mooi verhaal van de man die zijn huisje op een rots had gebouwd. We hopen dat jullie ook je huis op een rots bouwt. Oftewel, dat jij ook op de Heer Jezus wil vertrouwen. Hij is zo sterk als een rots. Daar willen wij vandaag voor bidden en voor danken. Je mag je handen samen doen, je ogen dicht en meebidden. Lieve Vader in de hemel, lieve Heer Jezus, wat fijn dat we ook vandaag weer een online blitz mochten volgen. Een blitz met mooie liedjes, met een mooi verhaal. Een blitz waar we met alle kinderen van Zuidland naar mogen kijken en luisteren. Heere God, zo horen we toch een beetje bij elkaar. Normaal zitten we met elkaar in een zaaltje van de kerk. Nu zijn we allemaal in onze eigen huiskamer. En toch, Heere God, horen we nog steeds bij elkaar. We zijn bij de gemeente van Zuidland aangesloten. Dank u wel, Heere God, dat wij ook als kinderen verbonden mogen zijn met elkaar. Heere God, we mochten vandaag leren over de rots. U wilt onze rots zijn. Jezus wil onze rots zijn. Heere God, wat fijn dat wij een Vader in de hemel hebben die zo sterk is als een rots. Waar we op kunnen vertrouwen. Ook al gaat het heel hard regenen in ons leven. Ook al zit het tegen. Ook al gaat er van alles mis. U bent er altijd. En wij komen door u nooit bedrogen uit. Heer, daar danken wij u voor. Wat fijn om dat te weten. Heere God, wilt u ons vandaag nog een fijne zondag geven? Met onze ouders, met onze broers en zussen. Met misschien nog wel andere familieleden, Heer. En dat we mogen weten dat wij een kerkfamilie hebben waar wij allemaal bij horen. Heer, dank u wel daarvoor. Wilt u zo deze zondag zegenen en Heer, wilt u alle goede dingen zegenen. Dat vragen wij u in Jezus' naam. Amen. Hij is groot, groot.
is vol liefde.